Al die achter, mensen die achterin staan, alsjeblieft, kom op die kant op. Kom eens samen. Ja? Kan ik? Een hele goede naam. Stel je? Ik ga mezelf een beetje voorstellen, een klein woordje. Ik heet Zeusje. Ik ben een brandweerman in Brandweer Amsterdam. Ik ben een klein 25 jaar. Aanstaande oktober zit ik precies 25 jaar in dienst. Ik heb contact met meneer Ahmed en Misri om jullie een keertje te benaderen voor brandveiligheid. Ja. Dus het eerste contact met jullie dan. Alleen tot mijn verbazing, ik had niet zo'n gezellig groep verwacht dan nu. Ik vind het heel gezellig en iedereen praat met iedereen, een kop koffie wordt bezorgd, kopie thee. Dit ken ik eigenlijk niet, persoonlijk, in het gezin. Bij de brandweer niet? Is niet gezellig bij de brandweer? Nee, niet zo gezellig. Oh. Maar, geen vrouw hè, bij de brandweer. Jawel. We hebben vrouwen bij de brandweer en wij zoeken nog vrouwen, wij zoeken nog jongeren voor jullie. Als je graag bij de brandweer wil werken, hey, bij mij nu vandaag niet eens voor de serieus, is echt serieus vraag. En vrouw niet? Vrouwen bij de brandweer mag ook. Tussen 20 en 35 kan je gewoon bij ons komen solliciteren. Je moet veel sporten hoor. Je moet heel veel sporten. Ik ben nog te jong, ik ben 19. Ja, dan moet je wachten tot volgend jaar. Ja. Maar de bedoeling eigenlijk, als wij straks afspraak maken, dan komen we gewoon op zo'n avond, op maandag of op dinsdagavond, en we gaan jullie heel veel informatie geven over brandveiligheid. Brandveiligheid is een heel belangrijk item geworden bij de brandweer. En hier in Amsterdam-Oost, we hebben een kazerne, hier op de hoek. Hij is naast bij mij. En die kazerne die gaat... volgend jaar, 2019, 's nachts dicht. Dus het houdt in, voordat je dicht gaat, we moeten eerst contact komen met de burger, met jullie. En als jullie vragen hebben, kun je gewoon bij ons komen en wij kunnen het voor jullie oplossen. Op welke manier dan ook, maar wij zijn altijd voor jullie. Vragen? Geen vragen? Waarom gaan jullie dicht? Nou, we gaan niet definitief dicht. We gaan alleen een proeftuinke zenden. Van 11 uur 's avonds tot 8 uur 's morgens. Dus dicht gaan we niet. En voor jullie, voor de burger, het verandert niks. Als jij brandweer nodig hebt, staat een brandweerauto voor de deur binnen 4,5 minuten. Dus dat maakt helemaal niet uit. Dicht of niet, we hebben 11 kazernes in Amsterdam. En al die 11 kazernes kunnen in principe in Amsterdam alles uitvullen wat het nodig is. Ik vind het heel relaxed bij jullie. Ik weet niet wat jullie doen en hoe dit is ontstaan eigenlijk. Ik voel me in één keer thuis en ik praat met iedereen. En ik heb twee leuke vrouwen ontmoet, die komen bij mij in de buurt in Marokko. Ik kan ook Arabisch spreken, in het geval dat als iemand niet snapt en mij vraagt, dan kan ik het Arabisch doen. En mijn presentatie is altijd tweetalig. Een Arabisch en Nederlands. Eens zeg ja. Nee, nee, nee. Ken ik niet helemaal. Duits? Nee, ken ik ook niet. Ik ken een beetje Frans, een beetje Engels. Duits niet. En, helaas, echt helaas. Ik spreek geen Berbers. En voor jullie, voor de jeugd. We hebben hier een commandant die heel graag diversiteit wil. En iemand die wil graag mensen van een Marokkaans, Turks of wat dan ook, vrouwen bij de brandweer. Dus als jullie denken van nou ja, wij willen graag bij de brandweer werken. Kom maar, zou ik zeggen. We hebben ook een traject voor diegenen die nog niet klaar voor zijn. We kunnen gaan trainen op ons kosten, ons sportinstructeurs, ons zwembaden. Volgens mij moet je daar goed voor kiezen. Ja, voor die wel. Ga je een knopje omdraaien? Ja.